Boorvrouw! Boorvrouw! Ben je jou echt thuis, boorvrouw? Nou, ik wil net dat de boorvrouw thuis is. Ja, maar ik kijk nog even op een kooi. Want ik zal eens even zien wat er allemaal is. Je hebt ook niet verhaal om al deze mensen gewoon die in huis. Even zien, ja, dit is de goeie. Ja, zo. Doe ik het hier en even zien. Hé, hoe kan dit nou? Ik stap de drompel door en get er een computer aan. Wat zeg ik? Hallo, boervrouw! Hey. Boervrouw! Hé, dat is boervrouw. Ik ben het Saapje, jouw boervrouw. Ja, hoe kan dat nou? Hoe kan je nou in een computer zitten? Oh, dat is makkelijk, boervrouw. Binnen zelf instappen. Ja. Ja. Dat is een Japanse leerproces. Dan heb ik dat dus geleerd. En dan gaan ze me in de computer gaan stappen. Dat werkt het best. Ja. Het is wel wat liefs, maar het wendbal, ja. Maar, die kat zit, jouw kat zit, kijk er gewoon. Maak je wat eten, hè? Ja, maar kittenkat. Kittenkat. Oh, zo Er zitten wel wat meer van die oude blikjes uit hier in Santa. Die ben nog heel niet goed. Dat ik zelf. Ja. Doe, garen. Je wordt raar beest. Ja, toch wat. Zet me te schooien. Ja, nee, maar dus je zit samen in een computer. Waar ben je nou dan? Duitsland, die computer staat, die oude computer staat in Duitsland, hè? Ja. Die computer in Duitsland. In Duitsland, ja, wat mooi. Nou, en wat maakt je daar dan? Ben je er geweest, ja? Dat weet je ook vaak nog wel. Ja, nee, maar zo ben je samen voortgang zonder wat te zeggen. Dat vind ik ook verschrikkelijk, hoor. Dat jou dat net even zeggen. Maar ik voel boos Ja, ik mis jou, boorvrouw. Ik mis jou, maar ik moest voor uw duo moest ik naar Duitsland. Want ze lopen alle subsidie in, maar krijg je geen subsidie ook meer. Krijgen wij eigenlijk niks meer? Krijg je niks meer, boervrouw, dus daarom moet ik lopen. Hoe moet ik nou mijn Berenburg betalen dan? Subsidie. Ja, de subsidie. Ja. De subsidie. Ja, maar mevrouw, hier is een groter publiek. Ja. En hier stonden we volle makkelijker optreden. Ja, dan moeten we wel Duits praten, hè? Ja, maar ja, mevrouw, dat is net zo moeilijk, hè? Het gaat mij echt goed uit, hè? Ja, in de oorlog heb ik vaak Duits praten, maar die kregen Duitse soldaten. Nou, daar zitten mooie jonkjes bij, hè? Oh, en grutte. Grutte bij, hè? Ja. Nou, dat weer wat, ja. Maar toen winnen jouzelf in Duitsland, net. Ja, toen wie gerekt, ik wie krankenschwester. Ja. Nou, dus we kennen wel eens even een muziekje in het Duits. Ja, mevrouw, nachbarin, wie geht's Ihnen? Es geht ganz schlecht. Ich bin so einsam. Ich habe keine Bärenburg mehr. Ach, dann schicke ich Ihnen einen Fläschchen Wurzelpeter. Wurzelpeter? Ja, ist das friesische Deutsch Berenburg? Ja, friesische am herbsthaften Gewürzen. Oh mein Gott. Ja. Ich möchte nicht mehr und ich fühle mich auch nicht sehr wohl. Nein. Ja, ich möchte gerne ein Schluckchen Berenburg. Ja, ich schicke nachher einen Flaschen zu Ihrem Hause. Ja, nee. Nou, nee, maar we horen keer maar even verder oefening, hè. Ja. Hey, du alte Schlampe. Wat is dat dan?
Ja, dat weet ik echt niet. Maar de roppers hier, die zien mij hier. Nou ja. Ja, hé, doe uit de slanker. Nou, is er wel... lekker ding als hij het shirt net. Ja, dat hoop ik dan maar, nou. Ja, we kennen... Ik heb verbandwinseltjes om die en dus zorg dat ik uit die poortje, ja? Oh ja, ja, nee, maar die zwalmen ben ik al een beetje voor net. Of zit de etter direct nog op? Maar ik ga nog niet een zwalbe maken, ja? Of zijn jou nog wat door? Nee, ik zou zwalmen, ja, maar die etter erop, jongens. Ja, dat wie net zo'n mooi gezicht. Dat kennen ze hier ook wel, ja? Ja. Ja, dat is hier beter in Duitsland, dus dat is echt beter. Ja, nou, maar we hoeven eens nou maar net te verhoren in één duo van de ene. Nee, dat het hier nog beter, denk ik. Ik denk het wel. Ja, dan moet ik daar ook maar wennen, net. Ja. Dus die wenden nog vrij, hè? Ja, is dat zo? Heerlijk de huizen, ja? Mooi, nou, dan moeten we maar eens even zien. Zo is het. S is nog niet zo spät. Ja, dat is een leuk grapje, hè? Nou, ik wil praten. Ik doe nog niet computer uit. Jo, Gert. Nee, zin. Ik druk... Sushi als Berlin. Wat zijn? Ja, zus, Lucie. Lucie.